Het wordt een volle winterdag met een koude oostenwind en dat zal morgen oostwest joert waar er al een soort rieden hier op de bal zitten 40 in Haas, maar over de hele provincie en over natuurlijk de hele Alvestedentochtroute. Hier een protte mensen had die Alvestedentocht rieden, maar morgen is het nog volle beter waar, want morgen stiert er haast geen wind. Joen en vannacht. Helder waar, de wind valt voort, temperaturen min zo'n min 8 op de eiland, op het vasteland, min 10 misschien wel min 11, steeds maar strenge frost. En de wind uit het oosten waait zwak of matig. Morgendag, min 12, min 4 graden, volop winter. De zinnen erbij, ik wil wat bewolking en de wind is er haast net. Zwak op zijn hoogst matig, krijgt 2 ontreien en nog altijd nu het oosten waait. In de nacht hebben we het dan op zo'n 8 graden frost, matige frost. En dan denken we, dan is het nog altijd winter. Ja, maar dan komt de sneeuw. Vanuit het noorden waai, bewolking, sneeuw, ijzel en reën. En de temperaturen oprennend naar 2 graden in de plus op de eiland. Het vasteland 0 of min 1. En de wind komt dan al uit het westen waai. En dat is net goed. Zorgen we vooruit, dan komen we een mandje in, een t-shirtje, een waasje. Maar temperatuur nu daar om het bij de 5 of de 6 graden heen. In de nachten krijgt dat bob een 0. Misschien dus even om die 0 graden heen. Sneeuw, reën, ijzel en oerlijst van het verkeer. Een heel oorwaartype. Een tak een weekend denk ik wel wat kouder, maar dan worden de sneeuwkans niet groter. De echte winter zit er dan voorlopig op. We moeten morgen maar weer even in het waasje.